Het is meer dan vlaairecepten die in het boek zitten. Dus bijvoorbeeld dat voor 1 kilo bloem hebben ze 600 milliliter vocht nodig. Met dit boek leert ze echt vlaai bakken. Het is echt meer dan alleen recept volgen. Janneke Filippi uit Margraten schrijft kookboeken en maakt recepten. Nu gaat ze aan de slag met de volledige herziening van de klassieker op vlaaigebied. Het Limburgs vlaaienboek van Nettie en Wil Engels. Een boek dat sinds de eerste uitgave in de jaren 70 in duizenden Limburgse keukens te vinden is. Dit zijn recepten die zijn natuurlijk al bijna 50 jaar oud. Ze bakten vooral ook met wat voorhanden wordt in de tuin of wat juist te krijgen wordt. Het is echt de receptuur van wie vla hoort te zijn. Wordt het nu erg om hem te herzien? Ja, absoluut. Ja. En dit boek, zelfs de laatste druk van 2023 volgens mij, wordt ook gesproken over reuzel, gesmolten varkensvet, de deeg wordt met de hand gemaakt. Dus er zijn echt wel een aantal dingen wat nodig zijn om het boek naar deze tijd te halen. Er kunnen we ook een nieuwe vormgeving van maken, nieuw beeld, nieuwe fotografie voor deze vlaaien. Gaat frisser. Dus het wordt echt een hele nieuwe heruitgave van een boek dat hopelijk weer nog een keer 50 jaar met kent. Het zijn de recepten van Nettie en Wil Engels. Ze willen zo kort mogelijk in de buurt blijven. Tegelijkertijd naar deze tijd halen en zorgen dat de lui nu ook weer makkelijk een vla kunnen bakken. Nu is Nettie er niet meer. Wil is er wel nog. Wil is er wel nog. Wat vindt hij ervan? Wil is echt heel erg blij dat dit boek een update krijgt. Dus eigenlijk het doorgeven van generatie op generatie, wie dat vroeger ook gebeurde, om dat in stand te houden. Eigenlijk het culinaire erfgoed van de vla.